Ja. Hah? Sini? Halo. Going on, I see somebody sit on your chair. I said, Hah? Eerst is het Spicy. Is it spicy? Oh. It was fun. Cute. De morele begrafenis was 11 uur. Oh. Ik wil nog niet heen. Je moet me op en daar komen. Op stad, ik niet op hoogte is. Maar dat is on. Dan gaan prijzen zo goed. Maar de dingen daarop, dan is het ook lekker lang. Ja, 3 maanden. Je betaalt nog eerst whenever. Het maakt niet uit, je moet nog eerst August maand beginnen betalen. Betalen die. Dan gekoppeld, ja. Nee, maar dat betekent En dat zo dan die pizzeria word je, zo word je geforst. Baltong. Baltong, ja. You're not supposed to eat it. Ja, maar not. Maar we gaan er bij keer afleiden. Pak je het voor? In de koude dan heb je het voor. Ja. Hoe lang zou deze kaya to? 15 minutes. Morning. Right, una que resta.
Nee, alam ya, jalan, alam mas voor jullie zit. Daarna niet jullie lief, maar kam ja. En jouw broer, dus ik kom wel willen roep aan elkaar naar jouw tijd. Nee, maar dat is niet zo. Dus ik kom ik met Nee, mami. Als hulle die kant toe vat, dan gaan die foto nie mooi lyk. Ja, dan gaan die zoon in de camera en Ons kom net vir die dag en dan gaan Klippie weg, maar ze meer. nie, maar ons daar is al Je die niet meer een. klippie wie zien. Alles is ook bejaarden, ze willen een koeiselen. Ja, wie Ja, wat onder. Dus het roeien. Toen alle gedragen zwaar. Nee, Nee, daar hebben we Alle naar de toe aan gaan. Alle heel zwak aan. Alle heel zwak. Hij heeft die levis. En toen ben alle. Dat was me even in. Ons moet gewinnen. Nou toe. Nee, als Verina nou hier komt naar praat ons met nou die goed in haar praat ons Ja, na. ja. Ze zijn nou die in en nou ik nou die. Ik ja. Nee, Die in en ja. die in. Maar voor wie kan ze nou niet onthouden? Ze kan niet van Nana onthouden. Ik ben zo op een gekleed. Kijk, die familie met die in een gepraat al goed. Maar toen ik met nou daar komt, toen bleek ik maar zo daar. Op poes. Toen doet hij maar zo kwijt hoor. Ja, Keesje. Die goed is. Ja, niet. Maar kijk, hulle met destijds, hulle met zich raten, ja, met die met vat begint. Dus wat kijk, dat was mijn stuurgrieten. Grietkassie. Dan had ik me aan die gevraagd. En toen Ga die na. was voor grietkassie. Toen vat ik me die. Dat was een story geweest met dat. Kijk, dan had ik me stoer. Oh, boven eigenlijk toch. Met die mens, met griet. Maar ik weet niet, wat was het met... Dat was ik aan die klemet met. Natuurlijk, hij was bloed, maar deze man was hij al tevreden. Hij boekt. Ik weet niet, wat was het met haar niet? Zo erg. Ja. Ik zal nooit vergeten hoe. Ja, hij Nee, was met doe je broer. Christian Peter was de enigste schoonzien waar hij getrouwd. Ja. En een pit en een pit. Nee, Pieter dan kon een paspoort op de waar. Ja, zij was niet. Hier is ik verneem. Ik kan niet staan dat wij zich op een bos gezet hebben. Ik het. Hulle mama het teruggegaan. Nou, doe. Hij gegaan tot mijn. Wie is de mensen al wie? Oei, yes. En die kan ons nou gaan. Hi man. Hij pooit niet voor mij gestopt. Hey. Maar nu weer gepraat. Het boom. Ja. Waarom het op? Opwarmen dat nog schip.